vastelovend gasten! Vastelovend vieren, wie moet dat nu eigenlijk? Tom Doesborg, daar ligt het uit. W3 is hier. En ja, gekost al huren zaten Harmonie Jonggeweld is er ook. En William van Eetcafé Riekelt in Rijkholt, die zorgt vandaag voor het beer en de cola en de sinaas. William, nu is het zo dat ze in Brabant hebben ze een folder uitgebracht. Er staat in wie ze vastelovend moest vieren en vooral ook wie ze zich dan moest gedragen. Zou ze het in Riekholt ook van pas komen, denk je? Ik denk dat het nu niet nodig is. Nee. Zeker nog wel leuk. Lekker pilsje drinken en amuseren. Ja, wat is de sleutel tot de Limburgse vastelovend? Ja, gewoon relaxen is. Relax blijven, dat moesten dingen als kastelein ook. Hè? Ja. En amuseren, spas maken onderin. Dat is het geheim. En kijken wat Tom allemaal gaat vertellen. Er zijn heel veel prinsen en prinsessen hier. Net zoals elke uitzending zou ik bijna zeggen. Dus laat de bumper maar komen. Ja, en voor beginnen vandaag in Leeuwen, oftewel in Leven. Daar hebben ze voor het eerst een jeugdprins. Waar is dat jeugdprins naartoe? Oh, dat staat hier. Dat is wel een eer, hè? Ja, zeker. Wie beveelt het zich zo, jeugdprins? Heel goed natuurlijk. Ja? Valt niet tegen? Nee, zeker niet. Ja, iedere prins vindt het natuurlijk fantastisch. Wat is nu eigenlijk minder aan het prinsenschap? Goede prins. Wat er minder in is, dat kan ik tegen morgen vroeg wel vertellen. Aha, wat gaat er gebeuren dan vanavond? Ja, misschien een pien in de cupje. Maar voor de rest is het natuurlijk in een goede drum. De Amsterdamse prins uit Kelpen-Oler, die is er ook. Ja, nu gaat het om integreren in de carnaval. Hè. In Brabant denken ze dat lukt met een folder voor Hollanders en voor Syrische vluchtelingen. Ja, hier op het gedoe van Amsterdam naar Kelpen-Oler. En nu heb je het zelfs de prins geschopt. Dat mag wel een applaus. Wie heb je dat voor elkaar gekregen, hoogheid? Heel normaal blijven in je leven, gewoon goed je best blijven doen. En gewoon echt meedoen in de samenleving en deel uitmaken van de samenleving. En daar gaat het om. Ja, en met goed succes. En je zit ook nog bij de chaterie, hè? Dus je zit echt helemaal geïntegreerd. Ja, en helaas was het dit jaar voor mij pa. Want jullie deden mee met het OLS? Ja. En het zesde bolletje liet ik staan dus. Niet meer over hebben. Nee, daar zijn we klaar mee. Vastelovend. Maria Hoop is hier met ontzettend veel kinderen, prinsen en prinsessen. Wie bent u, prins? Milan. Lieke. Roosmarijn. Stan. En wie zit dat met al die kinderen? Nou, we hebben van het Winterkoningske, dus van de Deelgaard. Ja, het is wel Maria Hoop, maar wij zeggen de Deelgaard. Dat is dus jeugdprinspaar Stan en Rosemarijn. Maar mijn dochter Lieke, die is van de Bush op de basisschool. En die groep heet de Poetekupjes. En die is toch prinses, samen met prins Milan. Ja, die wil ze natuurlijk ook meenemen op tv. Wordt het niet veel logischer geweest? Want toe, die prinses was weer en misschien andersom? Ja, dat ligt een beetje anders. Hè. Kijk, het is van de vereniging. Hun zijn eigenlijk jeugdprinsipalen van de basisschool. En ja, goed, dat is nu eenmaal zo. En, het is natuurlijk wel fantastisch dat je tegelijk die ervaring hebt. Het is gewoon geweldig, ja. Is ze trots op papa als prins? Ja, heel trots. Tuurlijk. De jeugdprins die had nog twee tweelingbroertjes. Hè? Ja. Dat is natuurlijk een teleurstelling geweest voor die twee broers van die. Ja, dat was wel jammer voor hun. Wat zag die? Ze vonden het wel leuk voor mij, maar ze vonden het zelf ook wel jammer dat ze het niet waren. Maar je bent wel met een werkbare oplossing gekomen, hè? Ja, die zijn mijn adjudanten. Ja, en het is een family affair bij u, want die zusje is ook die adjudant, hè? Gaat dat goed? Ja. Ja, is het leuk? Ja. Kijk, waar is de zus? Is die hier in de buurt ergens? Ja. Ah, kijk eens, een trotse zus, glimmend van trots. De garenkiekertjes uit Gulpen, die zijn er ook. Prins, kom eens naar vuren. Toen bent een hele speciale prins, want hier heb dit jaar een jubileum. Wieveel jaar bestond de garenkiekertjes? 55 jaar. Ja, 5 keer 11. En dat werd morgen op een speciale manier gevierd. Wat gaat er gebeuren? Dan hebben we prinstreffen en dan komen alle jeugdprinsen van Stad Aken komen dan naar ons.
Met zitting met te maken. Sprechen Sie een beetje Duits? Nee. Nee. Oké, nou ja, het gaat ook alleen maar om de spaas en de joeks. Tot slot, heel kort nog even, want je denkt misschien al, alle uitzendingen van Vastelovend Gasten, wij is de lange man in beeld. Dat is Dennis, de grootste fan van het programma. En omdat ze hier vandaag voor de 11e keer is, Dennis, speciaal voor dich, een bumper! En ik heb hoog bezoek. Gisteren hadden we de prins van Sittard van de Marotte. Die had geen adjudant bezig. Dat zullen we later deze uitzending nog zien. Nu hebben we immers, ja, we kregen de adjudant Horst niet weggehoud bij je oog. Je werd goed bewaard, hè, prins Stefan. Nu staat er toch al achter tussen de prinsen, dus hij heeft toch wat afstand genomen. Maar wat duidt is u de hele dag? En mag de vod nou dragen. Dat is het, hè? Ja. En dat mag ook wel, want jij woont eigenlijk gar niet in Remund. Hoe ik heet Prins Stefan van den Uil, overigens. Pijnlijke zaak, je komt niet uit Remund. Ik kom wel uit Remund, Maar we wonen niet in Remund. Even een ander woonadres. Ik woon nu een paar jaar in Heur. Ja, en dat is een uitstapje naar. Ja, dat is echt aan de andere kant van het water. Dan kan je Ja, de dat zuster kan. toren niet aan het liggen van Remund. En dan is het allerergste, je ziet ook nog geboren in leven. En ik heb gehoord dat je wel eens tijdelijk prins ziet geweest van het dorp wat je eigenlijk woont nou. Dat kan toch gaan niet dat de stadsprins van Remund al prins is geweest in een dorp. Nou, leg dat toe aan de kiekers. Goed. Dat was bij ons in het dorp in Heur. Daar had de prins op Schmondigs geen verplichtingen, dus daar had eigenlijk niks te doen. Toen vond je weer het zien dat er dan geen prins eigenlijk in de cafés is. Want hij blijft dan toeschoen. Nee, dan gaat dan undercover gaat hij dus de cafés in. Aha. En toen hebben we gezegd van nou, dan steken we ons met een paar jongens in een smoking. Ik ga nog een prinsenpak opgedukeld ergens met een scepter. Ja, en zodoende hebben we gezegd, ik ben de morgenavondprins. Kijk, dus je ziet officieus prins geweest van Heur. En dat kost er net door bij de vorst van de Uil. Ja, dat was onofficieel, dus dat kost goed. Dus je kwam uit en dat zocht er ongeveer zo uit. En dat is ook zeer niet aan. Wie stijgt? Stefan Doks! Ja! Ja, de springprins, hè. Dat huurt erbij, hè. Kijk, allemaal die prinsen die weten wie dat vult. Ik heb het eerder gezegd. Voor de rest van de mensen, die kunnen zich er eigenlijk niks bij voorstellen. Ja. Kijk, je proberen hun net uit te leggen in een paar zinnen wat er dan door de geer gaat. Ja, het is eigenlijk een onbeschrijfelijk gevoel. Ik heb het ook proberen te verklaren op de avond van Minuut Open. Hè. Ik heb gezegd, het gevoel wat me op dat moment bekruipt, dat is niet te beschrijven. Ik krijg er nog steeds kippenvel van. Hè. Dus tijdens daar, van tevoren, ik ga je totaal geen zenuwen. Mijn adjudanten die waren zenuwachtiger dan ik. Nog steeds een beetje, hè, geloof ik. Ja. Maar verstingen dus om op te gaan. En op een gegeven moment, dan best de enigste die nog over is, hoe het masker vanavond moet. En op dat moment kiek ze door de zaal en dan pakten ze me die dat mutsje van de kop. Toen zoog de hele zaal, ja, er stingen 800 man, die zogen mijn horen. Die begonnen al te roepen, die wisten al wie het werden. En dan ineens kijk je dat masker aan. Dat is een ontlading, een opluchting, ja. Is dat beer in het oog wat ik nou zie of de tronen? Dat zijn tronen. Ja, een beetje, hè? Ja. Dus dit was nog mooier als de ene avond prins van Heur te zien geweest. Ja, echt? absoluut. Oké. Ja, absoluut. Wat kunnen we nog verwachten in Remund? De statie voor statie natuurlijk, voor alle mensen die Tuurlijk, geen polsbandje voor de zoepkoel kunnen krijgen. De statie voor statie is een geweldig evenement. Hè. Er moesten bij zijn. Ik bedoel, de zoepkoel, dat kind ze achteraf nog een keer doen. En dan 3 dagen er tegenaan, neem ik aan in Remund. Ja. Tenminste, dat is dan wat de prins ziet. Ja. Door Remund her zijn heel veel dingen wat georganiseerd werden. Het is gewoon een hele gezellige stad. Hele gezellige kroegen. Hele gezellige mensen. En een schone stadsprins. Nou ja, goed. Ja, wat wil ze nog meer? Nou, ik weet wel wat we nog meer willen. Wie willen? De bumper! Ja, want het is nog maar 1, 2, 3, 4, nog maar 8 dagen tot de vastelovend. Dus er is ontzettend veel nieuws te melden. Ja, en wie moesten dan hebben? Dan moesten hebben Tom Doesborg met zijn hupske vastelovend. Tom, it's yours. Ja, Maak los gewoon. Pak zich de plankjes, of wie zit het eigenlijk? Begin maar gewoon. Oké, nou het zijn nog 8 dagen, wie is de vastelovend.
Dit is Huxje Vastelovend en we beginnen met 2 rectificaties. Namelijk dat Ronald Klaasjes van Miesmasch echt niet nog cartoucheheid. Dit is dus 100% een gelogen roddel. En ik kreeg ook nog een telefoontje, ook een rectificatie uit Australië van de koala-beer. Er zit, ik heb Frans Kronenberg ga niet gebeten. Ja, ik moet dat was mijn broer. Ik moet echt even gewoon ingrijpen, Tom. We hebben het al de ganse titeluur in Brabant hebben ze een volle gemaakt. Ik heb het gehuurd net. Wie ze Vastelovend moest vieren, hè? Wie ze die moest gedragen. Dus we hebben besloten, dat is toen nu een paar tips gegeven wie ze de Limburgse Vastelovend echt moest vieren. Geen Huxje. 5 tips, nee, geen Huxje. Oké. Begin maar. Ja, help me even met wat beurtjes. Kijk goed, dat is kinderen gaan pinduis en zo. Tip 1! Tip 1! Tip 1! In het Nederlands-Frans. Tip 1! Tip 1. Nou, als je komt, bijvoorbeeld met de trein, stap dan in Den Bosch uit. Stap in Eindhoven, of als het echt niet kan, stap dan uit in Helmond het Hout. Daar hebben ze ook een carnavalsvereniging, de Klungelen, daar zien ze, dat is ook leuk. Dus, tip 2. Tip 2! Verkleed je als echte Hollander, dat is voor ons makkelijk, dan kunnen we jou goed herkennen. Dus doe zo'n pak aan met zo'n rits in het midden, of in het oranje, of geel. Kijk, ja, zo'n pak, kijk wat die daar heeft. Daar. Ja, zo'n pak. Ja. Dan tip 3. De Polonaise. Begin niet zomaar bij ons hier een Polonaise. Dat vraag je netjes, mag ik een Polonaise beginnen? Niet zomaar iemand van achteren grijpen en zo. Ja? Tilburg. Is het Tilburg? Kruikenstad. Tip 4. Zorg dat je onze liedjes kent. Ze staan allemaal op internet. En dan kun je precies de tekst zien en dan kun je meezingen. Dus niet zoals deze meneer. Dat is gewoon niet... laat hem maar zien. Nee, dat slijt dus helemaal nergens op. Dus ja, je kunt precies die liedjes goed uitzoeken. Want bij ons in Limburg gaan de liedjes om de inhoud. Het gaat om de tekst. Kijk maar mee. Precies. Ja, tip 5. Tip 5. Als je naar de optocht komt kijken, want die is gratis, kun je langs het hek gaan staan, dan komen wij langs. Als je dan komt kijken en er valt een gat in de optocht, dan ga niet roepen loop door en schiet eens op, want we hebben geen, maakt niet uit, maar ga niet zanig. Als wij een gat willen laten vallen, laten we een gat. Wij organiseren die optocht niet voor jullie, wij doen dat voor onszelf. Ja, precies! Extra, bonus tip, tip 6. Tip 6. Bij ons is het allemaal om 6 uur 's avonds afgelopen. Dus je kunt om 5:45 de trein weer pakken. En dan laten jullie het zo achter, zoals we nu hier zo zien. Ja. En als jullie willen, dan komen we jullie op het perron nog uitzwaaien. Dus ja, vastelavond samen. Ja, Tom, dat gaat helemaal goed komen met al die Hollanders. Mag ik nog een motto, een slecht motto van de prins? Natuurlijk. Oh ja. Ik kreeg binnen van prins Henk de 7e van carnavalsvereniging de straatkloppers uit Kingen. In het dagelijks leven is Henk pizzabezorger. En dat is prins' motto. Vastelovendstijd voor de deur. Dank je wel. Veel humor. W3 is hier en ze hebben zich verstopt in deze drukte. Kom maar naar vuren, W3. Ja, inderdaad. En ze hebben allemaal weer zo'n leuk pakje aan. Met dit die styling toch? Wist je dat, Christel? Meestal wel. Ja, dat is goed. Het LVK voor u wordt dit jaar eigenlijk helemaal niet zo succesvol. Is dat erg? Joek zich getaald toch 11 of niet? Ja, dat wel. Dat... We hebben heel erg ons best gedaan, precies op die 11e plaats moeten komen. Ja, dat is dan goed gelukt, maar het is dan vervelend, want toen hebben ze 3 keer gewonnen en dan 11e. Ja, er waren dit jaar gewoon andere beter. Dat is toch helemaal niet erg? Het gaat toch om de Vastelovend en het fijne gevoel. En we vonden het heel fijn om er weer te mogen staan. En het gaat natuurlijk om het samenzien. Want Christel, die is niet heel actief op social media, maar wens ik het post, dan is het ook raak. En kijk even met naar dat scherm. Een tijdje geleden schreef ze, het is misschien een overbodige opmerking. We zijn niet met elkaar getrouwd van W3. Soms is het niet met elkaar eens en soms wel. Soms hebben ze misschien wel eens ruzie, maar toch al 14 jaar bij elkaar. En hoe houden we het vol? Ja, dat wil je natuurlijk allemaal weten. Wie houdt het vol? Nou, ik denk dat Christel dat ook het beste zelf kan vertellen. Wat, toen is het er niet mee eens? Jawel, zeker wel. Nou, volgens mij stond er een vraag, hoe houden wij het vol? Dus dat weet ik zelf eigenlijk niet, maar we houden het wel vol. Dus dat is misschien kan ik het nog eens bij dicht proberen. Ja, dat is net weer een groot huwelijk. Op het tijd goed maken. Soms ruzie maken en dan bielen.
Dan heb ik... Wie mag ze dat dan goed met die twee? Jawel. Dus, We laten ons ook leiden door de plezier en de muziek en het zingen en het contact met het publiek. En dat is iets wat ons bindt met elkaar. En nou goed, er is niks mooiers als dat. Ik zou zeggen, hier is helemaal niks meer aan toe te voegen. Een daverend applaus voor iedereen! Zonder vastelovend hadden wij geen overdag. Weet zo ben jij gestolen. Zonder vastelovend hadden wij als vastelovend zangers niet bestaan. Had ik mijn geleefde nooit gekend en was er geen joeks die alles overwint. Het is een leven wat mij jaren niet zint. Als vastelovend niet bestond en stel wie waren niet heen geboren. Wat zoek dan van Jan en Alleman en van ons heen zien geworden. De dialect wat ons verbindt, dat hadden we dan niet gesproken. En waren we vandaag en nog allemaal mee opgedoken. Zonder vastelovend was er helemaal geen kans. Gek het gedoe aan steeg. Zonder vastelovend raak ik mijn hele leven maar ook dat van dich ontwreed. Want als er minus met de zettels wijnt en geen mens zich als wat anders het verkleidt, Dan is er niks meer wat ons onderscheidt. Als vastelovend niet bestond en stel die waren niet heen geboren. Wat zoekt er dan van Jan en Alleman en van ons heen zien geworden? Ons dialect wat ons verbindt, dat hadden we dan niet gesproken. En waren we vandaag en nog allemaal mee opgedoken. En waren we geboren in het westen van het land. En zongen we niet met de zachte, maar met harde G. En overal ons leedje sprong me heen, alleen maar schand. Ik kwam er gar niet van door, maar juist van heen. Ho, ho, als vastelovend niet bestond en stel wie waren niet heen geboren. Wat zoek er dan van Jan en Alleman en van ons heen zien geworden? Ons dialect wat ons verbindt, dat hadden we dan niet gesproken. En waren we vandaag en nog allemaal niet opgedoken. En waren we vandaag en nog allemaal niet En niet genoeg, dat smaakt nog bier vanavond nog een keer gooien, hè? Ja. W3! Tijd voor de Quintse pres, maar ik wil eigenlijk eerst die van Kelpen-Oler er even bij helpen. De kugeldraaiers, dat moet je zien. W3 maakt heel even plaats voor de grote prins en de kleine prins van Kelp. Kom erbij. Oh, ik bedoel eigenlijk, zeg ik het nu fout? Dat is leven, toch? Dat zeg ik toch, leven, kom erbij, sorry. Ik wil het zeggen, want kijk, die van Kelpen die komen met een helikopter, sommigen komen met een boot. Maar jij ziet met een heel bijzonder voertuig heen. En dat willen we even in beeld laten zien. Wow! Dat ziet geen nee, zie je wel. Kijk aan de kant, dat ziet geen. Maar ook hebben we al gehad.
Kom even terug. Maar wie ziet jij dan niet? Ja, met de auto hè. Gewoon met welke auto? Ja, met een hele schone auto. Oké. Dat we helemaal schoon beletterd. We zijn die weer op de parkeerplaats, we kunnen we even kijken. Ja, ik begon zo even kijken. Ik stel voor dat als jij de Prinsenquiz wint, dat jij dan weer goed zoeken met wat voor voertuig je in het vervolg gaat. Ja, met een dikke auto of met een helikopter of met een pony. Wat vind je het leukste? En een pony! Goed zo! Oké, we beginnen met de Prinsenquiz. Alle prinsen meedoen, kom erbij. Blijf staan. We doen een soort van renje rot. Goed luisteren naar de vraag, prinsen. Vraag eindigt en een beetje bewegen. Kom op, bewegen. Vraag eindigt behoort al Christel van W3, actief op sociale media. Christel is nu meervoudig LVK-winnaar. Weinig artiesten die zondag in de finale hebben gestaan. Maar wat was Christel in een vorig leven? Was dit A, Eskimo of B, Indiaan? Kom op, bewegen! Eskimo, Indiaan. Oké, we gaan kijken. In een vorig leven waar? Christel, Indiaan! Alle Eskimo's zitten op de grond. Ja, kom op, zit op de grond. Vraag 2 gaat over een broerlof. Kijk, dit was een broerlof. Hele mooie broerlof, hele mooie broed. Kijk, die werd door het altaar gebracht door zijn vader. Heel plechtig. Ze hadden wat budget over en ze hebben artiesten ingehuurd. Wie hebben ze ingehuurd? W3 of een treuter van Joeks Kapel Jong Geweld? W3 of Jong Geweld? Kom maar, bewegen! W3, Jong Geweld. Oké, we gaan luisteren. Laat maar komen. Het zit nog niet zo lang bij je, Jong Geweld. Het zit nog niet zo lang. Gij ziet af, maar omdat ik ook vergeten was, moet je nog eigenlijk meedoen. Ja, oké, bewegen. We hadden gewild Matthijs van Niekerk de hitte vastelovend afgezeikt. Zien we niet blij mee natuurlijk. Maar hij is nog goed geduldig door L1 om naar de soepkool te komen. Daar zien we al gaan niet blij mee. Want ja, wat moet Matthijs toch zeggen? De vraag is, kan Matthijs zelf iets verzinnen wat hij moet zeggen? Of moet Matthijs altijd een briefje krijgen met wat er zit? Kom maar. Bewegen. Ja, laten we eens kijken wie Matthijs het duidt als zijn briefkus uitvalt. Ja, en nu wil ik graag een volgende tekst voorlezen, maar de autocue is op hol, zoals dat heet in televisietaal. Dus ik sta hier eigenlijk met een mond vol tanden en ik denk dat ik dit nog een halve minuut volhoud, dit praten in een camera zonder dat ik weet wat ik zeggen ga. Gênant wil ze natuurlijk niet, dus de bereidt zich voor als dat nooit een keer gebeurt. Ja, dan verzin ik gewoon wat anders, toch Matthijs? Even kijken, ja, de baas van... En dit is nou leuk aan live tv. Ik heb en er wordt vaak grapjes over gemaakt. Ik heb een autocue, dus ik kijk in die camera waarop u mij nu ziet. Daar staan letters, die ziet u niet, maar ik wel. Ja. En die loopt vast. Dus dit boek is uit de kast gekomen. Ja, en dan? Dus dit boek is uit de kast gekomen. Dan... Hij is de baas van Apple. Hij is de baas van Apple. Ja. 6 miljoen per jaar gemeenschapsgeld voor dit man. Even een goeie orde. Oké, laatste vraag. Super spannend. Geef je dan met de route, hè, zitten. Laatste vraag. Gisteren waren de prins van Sittard van de Marotte. Die had geen adjudant bezig. Dus wie dan naar de playmuis moest hij zijn pilsje even geven aan een andere prins. En daar stond ineens de prins van Bocholt. Die zegt, ja, ik altijd wel even vast. De prins van Sittard ging naar de wc. Maar wat deed de prins van Bocholt toen met dat pilsje van de prins van Sittard? A. Hij dronk het leeg. B. Hij speelde erin. Je ziet net geen wij wie prinsen zich gedragen. Let heel goed op de beelden. Dit is de prins van Bocholt linksonder met blauwe muts. Kunt me aan, hè? Kijk. We hebben een winnaar! Yes! De prins uit Amsterdam heeft gewonnen, maar hij moet eigenlijk al blij zien dat de hemel zien. Dus hij kreeg geen prijs. En wat gewonnen! Dames en heren, we pakken even een zenmomentje van rust. Even niet bewegen, hè? Stil. Shh. Oké. Hij is Jolien. Ja, het is inmiddels een traditie. Op vastelovend zondag wachten ze in Beek tot het heel donker is. En dan maken ze ineens heel veel kleine lampjes aan. Dit jaar voor de 22e keer, dus we hebben een jubileum. Welkom Rob Strijbos en Jules Stijnen van de organisatie van de Lichtstoet in Beek. Ja, van harte. Heb je het al gevierd? Wat hebben we de 22 jaar? Ja, dat hebben we zeker gevierd.
met Doezelu in de Mondial in november. Fantastisch feest. Geweldig, want het begon allemaal een stuk minder rooskleurig. Die eerste joh. Ja, vertel eens. De eerste keer toen dacht je, we zijn net begonnen. We hebben het een keer 22 jaar geleden bedacht om de kingeroptocht te vervangen. En toen verplaatsten we dat als eerste dorp in Nederlands Limburg naar de oven toe. En er worden oude garden van de vastelovend worden er eigenlijk niet van gecharmeerd. Nee, maar nu, 22 jaar later, is het totaal anders en ziet het er zo uit. Spectaculair. Jules, het is ontzettend flitsend. Werden nu al die wagens specifiek voor de lichtstoet gemaakt, ontworpen, ze werden niet allemaal geboet voor de leegstoet. Er zijn natuurlijk ook wagens bij die wel aangepast werden voor de leegstoet. Maar er zijn een aantal projecten die werden echt speciaal alleen voor de leegstoet in Beek geboet. En die zussen die kunnen ze één keer zien, of op televisie of live in Beek. En daarna zussen ze nooit meer. Ja, want er is dit jaar een heel bijzonder exemplaar bij uit Mol in België. Ja. Een peert, hè? Ja, Warhorse kunnen in elk geval. Dat is een van de topwagens uit het leegstoet gebeuren, half vaste in Mol. En daar hebben we weten te strikken om naar Berg toe te komen. En ja goed, ik bedoel, de moest hem eigenlijk zien om te geloven wat dat denk allemaal kent en zoiets. En het leuke is, het is nog een wagen die niet, zoals we dat in Limburg gewend zijn, door een voertuig getrokken wordt. Maar die gewoon hem duwen. Die duwen de wagen door de optocht. Oh, dat is mankracht. Nu gewoon voor het hufferen die van de leegstoet. Dan willen we natuurlijk ook het leeg uitmaken om weer angerlemkes te laten zien. Want hier afstelt mannen dan gewoon de stekker uit. Trek echt de stekker. Dan gaan we die zo het zuurster maken. Telt je af? Ja. 3, 2, 1. 3, 2, 1. En kijk, ze staan door. Prachtig. Toen was het de tekst geweest. Rob. We gaan de stekker er gewoon weer in doen. 2, 1. Ja! Hey, ja, dit ziet er natuurlijk fantastisch uit. Loopt iedereen er zo bij in Beek op Vasteloven zondag? Nou, dit is een groep die zich echt specifiek, dit is carnavalsgroep Sufgenheid. We hebben dus 4 Sufgeneide dames metgenomen. Leuke naam ook, ja. Hebben ze zelf bedacht. Het is hun naam, niet even ons. Maar die doen dus specifiek hun kleding aanpassen op de leegstoet. Wie gezegd, er zijn een hele hoop wagens en er zijn ook altijd met een toenemend aantal Einzelgangers. Niet met teksten, maar met name met de lampjes in hun fantastische pakken. Ja, met lampjes kan ze heel veel zeggen. Vasteloven zondag, het is ook live te volgen op Al1 televisie vanaf 7 uur. En vanaf 5 uur is iedereen welkom in het centrum van Beek. Heren, bedankt en heel veel succes en plezier met de jubileum-editie. We gaan weer met de leukste en origineelste bijschriften bij de foto van de dag. Ja, de lampjes die maken plaats. Prachtig zo gedroeg, dames, voor de joekskapel die we dadelijk gaan huren. We hebben nog de jeugdprinses van Kelpen, Olar. En de jeugdprins, die moeten me even helpen met de foto van de dag. Want dit was de foto van de dag van gisteren. De Facebook-foto op L11 Alaaf met Emus van TVL en Sneeuwwitje en een appel. Geen mocht door dingen op even zijn. Ik kan hem even vasthouden, de hoeigheid. Dan kan ik deze. Ja, dan haal ik de scepter wel even vast. Kom maar. Ja. Oh, sorry. Goed opgelet, prinses. Dit was de foto van de dag. En dit waren de binnenkomsten. Dit was bijvoorbeeld waard. Geen spek met eier, zit Michael Lemme. Aardig. De nummer 2. Geen gezeik over plastic of glaas. Ik pak me een appelke voor de dors. Origineel van Marcel Rietjes. En de derde bijdrage was deze. Is dat Giel Belen die door de zure appel moet herbieten? Mika en Rob van de Blom. Prinses, wie heeft er gewonnen? Nummer 3 geloof ik, hè? Ja. Ja, nummer 3! Yeah! En hoe heeft wat dit tegen gewonnen? 3. Een ritje in de limousine. Goed gezag. Dank je. Meer foto van de dag. Kunt je reageren op Facebook. L11 Alaaf is deze.
Ik zie een aap, een kindje. Ik zie nog iemand met een blowpad. Verzin er maar wat bij. We huren het morgen wel. Dames en heren, de winnaars van het Zaten Hermanieke Joekeskapelle Dweilorkestenfestival in Limburg. Jong Geweld! Ja! Hoe is ook een woordvoerder? Ook een woordvoerder is er, want dit is een soort van OLS. Hè. De kind staat winnen. Dat is fantastisch, liek het me. Ja, het is werkelijk fantastisch. Maar vervolgens moesten we het gewoon organiseren. Ja. En dat is een hel. Ja, dus daar zijn we nu al met begos. 24, 26, 27 november. Dan gaat het plaatsvinden in Heidse. En wat heb je er nog allemaal voor nu? Joekskapelle, Joeks? Absoluut, Joekskapelle. Meld zich aan. Vooral Kapelle uit Zuid-Limburg. Kom alsjeblieft naar het noorden. En dood alsjeblieft met. En nu was er in een tijd dat Joekskapelle gaat en nooit te hadden en geen dirigent. Als je nou allemaal de nooit weggooit, kijk je dan net zo goed spelen? Ja, dat kunnen we ook nog wel gaan spelen. Zullen we dat proberen? We durft het. Dames en heren, een ode aan de Janse Baggerband van de beste Joekskapel van dit jaar. Van gans Limburg, uit Heidse. Schreef niet zo, zit mijn man. Geweld en ook nog zo jong. Fantastisch. En met noten wel. Ja, jong geweld met noten. Maar dat kan ze ook zonder. Ja. Naar de uitzending. Morgen. Geen vastelovend zondag ook niet. Maandag wel. En dan zitten gelienden hier. Nee, allebei? Allebei. En ook nog de twee gewijden. Zeg, kind je nog een liedje spelen? Ja. Zongeloten op de Bonnefoy. En dan mogen we ook gewoon bewegen. Hoeven we niet meer in het gelid te blijven stonden. Een beetje lachen, prinses, wat je ziet op televisie. Ja, kom maar. Nog uit, hè? Hiya!